Welkom bij Deze Wieken. Een nieuw programma met de leukste, aardigste en nieuwsgierigste reportages van Omroep Friesland van de Oude Wieken. En dit zijn de onderwerpen Joet. Burgemeester hoopt op rest voor Jesterwoude. Nijwerk van Euvel Lindeboom bij Galerie Roos van Tudor. En met Daisy op paard in de oude Audi. Dit en meer in Deze Wieken. Jesterwoude is blied dat er langomlet een vertochte onhouden is voor belutsen niet bij de deur van Marijke Heiltjes. Boven dat slikt de man ik verantwoordelijk voor een getal oervallen in de regio. Burgemeester Oosterman van de Eerste Ellingwerf hoopt dat de rest nou weer omkeert in het dorp. Zanedig wil hij de dwarpsbewoners van De Vochtel, dat de vertochte wennet, sociale opvang aan. De politie kan de 33-jarige vertochte van de moord op Marijke Heiltjes op het spoor, doet de man onhouden waar, na een misleerde oerval op de Primera in Jesterwoude. Die had zijn mes lutsen en zijn zuske zei yield, hè? Ja, geld dan. En toen had mijn zuske mij roepen. En toen ben ik hier achter de el kwam, toen had ik die piepen gepakt. En in die tussentijd bleek dus dat een klant die daar stond, bleek dus een agent te wezen. En die is naar hem daarom. Die had zijn van nou, kan je maar beter voortgaan. En toen is er hem dus omdraaid naar de deur om. En toen is die agent hem op een rij gesprongen. Toen had ik met die piepen een paar keer op zijn handen slaan om dat mes kwijt te rijden. En toen ben ik met 3 man de boom opgesprongen en hebben we hem op een groenlijn. En toen binnen 4 minuten zit er achter in de auto weer vot naar het politiebureau. De dwarpsbewoners binnen Verromme, nood de politie lang omlet, een vertochte van een moord uit september vliende hier onhouden koe. Daar ben ik blij om. Ja, het speelt al lang en voor iedereen hier is het een goede zaak. Burgemeester Oosterman reageert op gelucht. Benamen omdat de vertochte ek verantwoordelijk lieket voor een gruttal oervallen met bedrieging. Wat heel erg speelt bij de meesten is, waar heeft het nou dien? En zit hij nog in uw mierskip? En kan dat nog eens een keer gebeuren? Zowel de overval als bij de moord. En als dat opgelost wordt, dan denk ik dat dat een stuk reist houdt, ja. In De Vochtel, dat de vertochte met zijn ouders wennet, wordt al wachtend reageren. De familie hier net zo volle contact met het dorp. Ze wonen hier wel, maar verder kent eigenlijk niemand hen. Maar ze leven een beetje teruggetrokken. Wat voor mensen binnen het? Nou, we zijn gewoon hele rustige mensen. Ja, daar zoek je gewoon niet achter. En ik vind het verschrikkelijk voor de ouders, want het zou je kind maar wezen die dat gedaan heeft. Lieke goed op burgemeester Oosterman als het nodig is voor sociale opvangzorg. Dat kan heel persoonlijk wezen, dat je bij een aantal mensen nog eens even op visite gaat, die op een of andere manier bij belutsen binnen. Het kan wezen dat er een hoop belangstelling is van hoe is het nou eigenlijk gong, dat je nog eens een keer praat met de mensen rond het moordplan van Marijke Heiltjes. Maar hoe je dat precies dan aanpakken, dat moet je van de situatie houden ingelitten. Pleeggezinnen in Friesland worden min begelaat. Dat is al het eerste het beeld dat de Friese politiek had van de pleegzorg. Jeugdhulp Friesland zou personeel zonder ondervinding in dienst hebben en soms maandenlang geen contact hebben met gezin. 3 politieke partijen willen hier nou opheldering over. De familie Bergmans van Tietjerk is een van de pleeggezinnen dat het om gaat. Zij hebben al jarenlang een pleegbaan in huis. Ook bij haar binnen de problemen met de begeleiding bekend. We kregen steeds een ander. We kregen iemand die zich inzet en op een gegeven moment zei... ja, ik krijg geen verlenging van mijn contract, dus het houdt op. En dan vroegen wij, wie gaat jou vervangen? Nou, dat weten we niet. Nou, dan moest je weer wachten. Van wie komt er dan? Nou, dan komt er weer iemand. Werd ziek. Weer weg. Weer wachten. En dat is onze ervaring met pleegzorg. Nou, dit is eigenlijk wel wat we meer jet hadden. Dus het is wel, ik vind het wel fijn dat ze hier binnen om dat te vertellen. Wij hadden loden van dat sommige gezinnen net de goede pleegzorg kregen. Of tenminste net tevreden waren over degene die het begeleiden. Of dat gezinnen in die geen hulp meer kregen. En soms al maanden lang. En gewoon ik wel langer. Jeugdhulp Friesland herkent de problemen. Maar zei dat de klachten van 3 jaar niet binnen. Intussen zullen die oplost wijzen. Natuurlijk is het nog altijd zo dat een deel van de pleegzorgwerkers af en toe met de griep thuis zit of soms zwanger wordt. Dus dat betekent dat mensen uitvallen. Maar we hebben de pleegzorgwerkers in koppels verdeeld. Dus dat betekent dat als iemand uitvalt, een collega eigenlijk per direct altijd die caseload kan opvangen. Doch binnen de problemen daarnevens de familie Bergmans nog heel tijd.
Ik kan een voorbeeld noemen. Mijn dochter heeft sinds januari een pleegkind in huis. En daar komt nu... Ze heeft verleden week kennis gemaakt met de pleegzorgwerker. De PvdA, FNP en SP hebben nog schriftelijke vragen gesteld aan deputaire Skokker. Die kan daar nog net op reageren. De familie Bergmans hopen dat de problemen gauw oplost worden. Wat denk je dat er gebeuren kan of gebeuren gaat als er niks verhoort? Ik denk dat er dan een heleboel kinderen slachtoffer kunnen worden van misstanden binnen pleeggezinnen. De tagonkelijkers van de haven van Haas zullen verbeteren. Nood vanmiddag de nieuwe loodsboot Hercules in de Vietnam is. Met name Winterdijs kan het nieuwe schip beter te voeten op de Waterdzee. Dat verwacht het Nederlandse loodswezen. Zij regelen alle dagen de logistieke afwikkeling van het schipverkeer. In Haas wordt nog meer schipverkeer verwachten. Schipswerf Volharding, het een nieuwe eigenaar. Maar grote plannen. De loodsen van de haven van Haas en de Eemshaven in Greensland krijgt heel die drokker. Zo'n 4.000 schepen in het jaar komen naar beide havens staan. Op het stuit wordt een groot pad van de verouderde vloot van het loodswezen vervangen. 8 nieuwe schepen worden er gebouwd bij Barkmeijer in Stroobos. Daarbij binnen 24 talleveranciers belutsen. Een miljoenenproject en een bopperslag voor de noordelijke schipsbouw. De aluminium loodsboten binnen een hele verbetering bij het vlot en veilig afzetten van de loodsen. Ik vind de zichtlijn enorm verbeterd als we hier over het schip heen zijn. Dan kan je vanuit deze cockpit eigenlijk alles zien. Dus zowel in het verkeer als je langs zij een schip komt om de loods uit te zetten. Dat is een grote verbetering. En het is, voor de rest is het gewoon een technisch zeer betrouwbaar schip. Die in dit geval ik in ijs varen kan. We hebben de laatste paar winters hebben we wat ijs gehad. En dan huren we een sleeboot in. Ja, dat gaat ook goed. Maar we willen het liever in eigen hand houden. Hè. We bijvoorbeeld met een sleeboot, die mag dan niet buiten komen. Dus het laatste stuk op zee, ja, dat is dan een wit gebied. En met dit schip kunnen wij ook gewoon op zee komen. Erika Terpstra en Marianne Timmer dopen vanmiddag de 2 nijste loodsboten, de Lynx en de Hercules. Kom op! De laatste had als listplak Haas. De haven, en dus ook de loodsen, had een skoft minder druk aan. Maar vanwege de crisis wie de onvier van Gwot inzakken. Maar er liep het weer groei aan te komen. Zo binnen de hege verwachtings van de nieuwe eigenaar van schipswerf Volharding. Tekla Bodewes, in 2011 nog Nederlandse zakenvrouw van het jaar, wilde daar wel los met het bouwen van grote skippen van 120 meter lang en 20 meter breed. Van casco en afbouw. Het is zelfs zo dat ook wat betreft reparatie, maar ook wat betreft opdrachten, missen wij opdrachten omdat de klanten van ons net iets breder moeten, net iets dieper gaan. En op een gegeven moment loop je tegen beperkingen aan, terwijl het de grap is dat we echt een hele volle orderportefeuille hebben, ook voor Meppel. Bodewes had nog een concrete opdrachten klaarlezen voor skippen die in Zuid-Amerika varen matten. De verwachting is dat er daar toch extra werkgelegenheid bij komt voor de werf in Haas. Een aantal reportages winnen dat uit het Frieske journaal van de Oude Wieken. Meer nieuws is te vinden op omroepfriesland.nl, maar ook op radio bij Omroep Friesland Actueel. Voor de tijden van dat programma ga je naar dezelfde internetsite en klik terug naar radio. Het merken van Dirk Buitenzorg is haast aan ein. Oorlie Lien zou hij naar de slacht en in kwatten maakt hij zijn opwachting op de baan. Arune Tonzi wie wat dat onbelangrijk een wichtige dag. Dirk Buitenzorg kwam kwalificeren voor een officiële koers. Maar dan moet hij wel een kilometertijd draven van minimaal 1 minuut 27. Als dat slaagt, dan maakt hij zijn debuut op 27 april bij een wedstrijd. Is het your D-Day? Het is net helemaal D-Day. Waarom net? Nou, ik bedoel, D-Day is onherroepelijk. Ja, nou, dit ligt het bij vrij onherroepelijk. Nou, hij stond er een beetje door, hoor. Het kan om een zo'n fit naar een anker. Dus er zit absoluut geen druk op? Nou, Sjouk zit er druk op? Enorm. Dan voelt het voor jou wel een beetje als van, het moet nou echt gebeuren? Nou ja, ik vind dat het wel gewoon een beetje gebeuren moet nou, ja. Dat vind ik zelf ook eigenlijk. Ja. Maar hoe kost het dan nou aan ze niet? Ja, komt wel goed. Het komt goed? Ja, tuurlijk. En Jo, ben je ook gespannen? Ja, ik vind het wel een beetje spannend. Ja.
Ja, ik vind dat... Dat het nou wel is, ja, dat zou wel echt een deceptie wezen bij de haatletter D. Nou ja, ik denk wel dat het goed gaat. Maar ja, hij doet wel eens wat nu verachtig, maar ik denk wel dat het goed gaat. Ik bedoel, hij kan het qua, conditioneel kan hij makkelijk helpen, maar ja, en met zijn kappen gewoon bijhouden. Het is een historische dag, Joert, want Dirk Buitenzorg van slachthinder en draafhinder, hij zal hem Joert definitief kwalificeren voor een koers. Ja. En dat kunnen we er overigens altijd nog even uitknippen. Dan zit er echt vaart in. Of wel? Nee, het is wel goed. Dan horen ze de tank leeg. Dit is de rondo nog maar. De rondo? De rondo. De warming-up? Juist. Lekker, rustig, noffelijk, net hoe stuurmaatje. En oor mut wel eens wat hoe stuur maken willen, nou is het van hemzelf aan wel hoe stuur. Hoeft net doorheen te zitten. Nou, dan komt hij weer. Ja. In een slakke tempo. Ah, gewoon hartstikke goed. Echt warrig in het net. Nee, dat jet dacht ik net. Dus toch om even lekker warm te worden. Maar die het goed? Ja, die is hartstikke goed. Maar we even benauwd voor de trekker. Maar ja, het trekken met zo'n sproeiwijn, die doe natuurlijk ik nog nooit, joh. En die is hartstikke goed. Hij schrikt wel gauw, hè? Nou schrikt hij weer van het trekken, van de sproeiauto. Ja, hij let gewoon goed op. Hij zit het gevaar. Het is een goede generale. Ja. Sjoukie, de laatste tar-readings? Ja, ik ben er helemaal klaar voor. Ik ben heel benieuwd. Ik. Ik ben wel een beetje sceptisch, hè? Echt weer? Dat verneemt ik om mij of valt het mooi? De verbergst het wel heel goed. Maar wel succes. Dankjewel. Dirk zakkert naar achteren toe, maar hij hoeft net te winnen. Het gaat net om de prijzen, het gaat alleen nog maar om de tiert. En dat shot er goed uit. Dirk rint 12 tellen voor op het kwalificatieschema. Maar dan gaat het mis. Dirk begint te fjouweren en het is oer en uit. Voorlopig zal Dirk geen officiële koersen rijden. Nou, ben je aanspreekbaar? Ja, ik ben wel aanspreekbaar. Ik schrok er alleen nog van, want ik vond dat het zou goed ging. En hij breekt zo uit. Ik ben blij dat ik nog op elkaar zit. Zou ik net koersen natuurlijk, dan krijg je ongeluk. Nee. Ja, het is een kater, een deceptie, Ja, een drama. ja, het is een drama. Tja, dit komt on als een mokerslag. En van de middag kregen we een telefoontje van trainster Sjoukje Wagenaar. Ze had naitocht en kwam daar een conclusie. Arjen de Boer gie voort naar haar daar voor tekst en uitlis. Ik ben net meer de trainer van Dirk. Want ik heb, ik heb zijn het met de oors. Want ik heb me de kop gek prakkeseerd en ik weet net meer wat ik uitvinden met. Dus dan met mijn oor ook weer. Dus het hele weekend heeft hij ook nooit tocht. Ja, ik heb geen 9 tegen die. En de conclusie wie van, ik krijg hem misschien wel net onder praat. Ja, hij kan het genoeg en hij giet hartstikke netjes en hij doet het eigenlijk. Ja, hij kan genoeg, maar ik krijg het er net uit. Dus ja, ik heb mezelf ontslagen als trainer. En nou? Ja, nou met de eigenaar maar elkaar met z'n te roer hebben. Oren trainer, ben ik genoeg. Ja, dan moet ik gewoon een oren trainer komen. Dus hier scheiden onze wegen. Nou, maar slop koffie komen. Maar zonder camera. Maar het is dus nou echt, het is een strepentrainer. Nou ja, voor mij als trainer voor Ruus Dirk wel. Want ik kan hem net meer verbeteren op dit stuit. En hij moet nog krijgen even een heel iets beetje beter. Dus ja. Dat is breaking news. Dan komt het vast in Joert. Nou, daar zitten we dan. Hoe moeten we verder?
We willen jou helpen broeken om te zien hoe we nou verder met Dirk Buitenzorg moeten. Want het zou toch echt een domper wezen als het hier eindigt. Saspietig, Sjoukje Wagenaar. Maar goed, wij matten weer verder. Mail jouw ideeën naar de sport@omroepfriesland.nl. Een reportage uit Boppenslag wie dat. Het sportprogramma van Omroep Friesland. Allemaal die te zien naar Joet en Heer. Galerie Roos van Tudor exposeert nijwerk van de schilderes Euf Lindeboom. Lindeboom winnen jaren in Ljout, maar Hermon, de schreeuwer Kees het Hart. Maar ze verhuizen staan 10 jaar naar Den Haag en dan winnen ze nog. Haar schilderijen zitten altijd mooi in de verve, vind ik, maar ze hebben ook altijd wat ongemakkelijks. Het is correct, als is er meer aan de hand als was het op het eerste gezicht just. Evert van den Berg die zocht haar op in haar atelier. Waarom ben je weggegaan uit Leeuwarden? Ja, Kees die stopte dus met werken bij de Open Universiteit. En wij zijn alle twee heel vaak verhuisd. Dus ik heb op een dag tegen Kees gezegd: waar zullen we doodgaan? Hier in Leeuwarden of ergens anders? Schrok hij natuurlijk wel even van wat krijgen we nou. Maar ja, toen zijn we toch maar gaan kijken. Hij vond het ook wel een leuk idee. Hoeveelste werk is dit nou, Euf? Geen idee. Wat denk je? Geen idee. Honderden of duizenden? Ik weet het niet. Toch wel honderden, hè? Ja, ja. Hoe komt het nou dat je door iets getriggerd wordt? Ja, dat weet je niet. Huizen, Het is er, ja. vogels. Waarom vallen bepaalde mensen op straat als je daar loopt? Waarom vallen die je op? Waarom de een niet en de ander wel? Ja, het kan omdat ze iets raars aan hebben, maar het hoeft niet. Het kan omdat toevallig de blikken elkaar kruisen, want jij keek al. En ja, dat is waarom. Ik schilder niet alle huizen. Ja, wat is dat met huizen? Ja, er zit zoveel. Er zitten ook zoveel kanten aan. En naarmate je er langer mee bezig bent, wordt het dus niet minder, maar wordt het meer. Hoe bedoel je? Dat je kan doen. Nou, je kan niet zeggen, oh, dat heb ik al gedaan. Een schuurtje. Nee, maar je ziet gewoon andere schuurtjes of uit een andere perspectief. En dan denk ik, wauw, die moet ik ook nog doen. Kun je wat voorlezen? Nou, ik lees niet zo goed voor als Kees. Dus ik heb Kees gevraagd of hij misschien een gedicht van mij wil voorlezen. Schilderen is nummer 1, maar Euf maakt het ik dichten. Dat is waar ook. Dat is waar ook. Mijn moeder lacht niet. Daarom lach ik ook niet. Ze denkt de hele dag aan iets anders. Daarom denk ik aan haar. Dat is waar ook. Mijn hond verdween in het pikdonker. Fluiten en roepen, 3 keer en meer. Blaf toch uit de verte. Ik ben hier. Dat is waar ook. Ging 1 ding niet goed. Heb je het gehoord? Goed. Ik wil schilderen, dat wil ik. En dingen maken, dat wil ik. Waarom? Oh ja, omdat ik me daar gelukkig bij voel. Echt niet om de mensheid te redden. Nee. Ik heb wel onderwijs gedaan, dat is een beetje voor de mensen. Maar dit is heel egoïstisch beroep. Het is fijn dat je zo nu nog wat verkoopt. Zo. Hoeveel werken gaan er meer in Leeuwarden? Heel wat, heel wat. Er komen 4 grote. En van deze ook nog 4, geloof ik. 1, 2, 3, 4. Ja, dus 1 rit naar Leeuwarden, hoe doe je dat? 2. Nou, die gaan allemaal achter in de auto. Alles gaat in één keer mee? Ja, nou, de grote schilderijen zijn er al. Oh, want, dat al? ja, die hebben we al eerder gebracht. En, maar ja, ik heb 2 hele grote kisten gemaakt en daar kan heel veel in. En deze komen tussen de kisten in te staan. Als je een prijs moet bepalen, hè? Ja. Hoeveel duur is dit werk bijvoorbeeld? Pakweg? Ja, daar is een soort formule voor waarop je dat uitrekent. Dat is, dan tel je de hoogte en de breedte, dus de maten bij elkaar op. En die doe je keer een factor.
Ja, ja. En bij mij is dat nou factor 15,5. Dat is hoog. Nou ja, vergeleken hier bij de prijzen wat de galerie in Den Haag rekent, die wil het altijd veel hoger hebben. Wat is de factor voor Rembrandt? We praten over miljoenen, daar komt het niet aan. Maar waar komt zo'n werk op uit ongeveer dan? Dit, pak weg. Dit? 2800. 2800? Ja. In plaats van die huizen heb ik er een paar vogels erbij gedaan. Ik hoop dat Anita dat ook leuk vindt. I can't look at the rocket launch, the trophy wives of the astronauts, and I won't listen to their words, 'cause I like birds. I don't care for walking downtown, crazy auto car gonna mow me down. Look at all the people like cows in a herd. Well, I like birds. Nou, zoals het zo staat, is het een beetje stijf. Ja. We moeten even die draad dan in de gaten houden. Deze van de uitnodigingskaart. Dit is de derde keer dat we een solo tentoonstelling van Euf in de galerie hebben. Ja. Ja. En wat is het verschil met de vorige keren? Het verschil is nu dat de titel is al Haast Alles. En alle soorten technieken die Euf ooit gemaakt heeft, die zijn nu te zien. Het hangt, Euf. Ja. Blij? Ja, zeker. Nou, het hangt. Het werk is nu hier en nu het ophangen. Kijken van, bevalt het allemaal? Ja, en dan komen de mensen. Het is tot half mei. Dus, Een week of 6. Altijd een week of 6. Is dat de ideale termijn? Ja, want er komen veel mensen uit het Westen ook en die moeten wel tijd hebben om te komen. En je bent toch een beetje acentraal hier in het land, dus vaak is het dan zo dat als je 4 weken doet, dat het dan te kort is. Je zult naar deze week met de beste en meest opvallende reportages van de Oranje Wieken. Wil je weten wat er nog meer te jaren en te zien is bij Omroep Friesland? Houd dan ook uw Twitter in de gaten. Nou, deze. Deze is kennelijk onder de indruk, want het is stil. Ja, het wordt nooit zo stil. Nee, een bol achter om hier 3 over terug. Nou, nu hebben we de goede kant vanuit deze. Ja. Met is dan eten en dan jak ik me eventueel in de regel een jaloeren 3 kwartier. Maar dan komt deze echt bij me om te zeggen van baas, het is uw tijd, we moeten even voort, we moeten de documenten schilderen. Even uit heen. Ja.
snugger als jou. Ja. Ja. Maar ja, die is ik nog maar 8 jaar. Hé? Hoe oud ben je jou? 87. Nou Daisy, gist ik weer mooi? Hoor het door. Kom maar. Kom. Ja, wat een krabbentig. Eerst maar een bakje koffie, nee? Of net? Jo, ik een bakje koffie? Lekker. Nou, proost. Lekker een bakje koffie aan. Het is mooi zwetten. En als de koffie op is, dan moet er dus je rappels geschild worden. Want we zijn nog eens gek op je rappels. Dan heeft de vrouw, omdat ze een lichtelijke handicap is, net altijd nog doen. En dan moet ik dat zelf doen. En omdat ik soms zo'n last van reuma heb, dat ik eigenlijk net je rappels schillen ken, dacht ik maak je proberen een je rappelskilmachine te maken. Nou, en dat heb ik dus gedaan. Nou, die motortjes die de man draaien, dat zijn motortjes uit een relaxstoel. Een wat? Een relaxstoel. Die je zou elektrisch met een paar knopjes kan je die om die leuning achterover doen en zo het heen. Ja. Nou, daar komen die beide motortjes uit. Een oude veer uit een pendule. De pendule weer steken en die hier ik nog van de zee gebracht en die had te makken en dan kwam de veer eruit. Oh. Hij zei, hier is de oude veer. En ik zei, die moet ik nog krijg mooi hebben, want daar maak je een mesje van die rappelschilder. Je kan ze uit je handdoek binnen, dan kan je ze met de hand en ik wil zo hard schillen. Maar, aangezien ik wel eens een keer zeer handen heb, vind ik dit nadigheid. Je maakt hem nog even bij je. Nou, als je die handen even, hè. Als dat mesje op in je handen is, en ik zou weer in je rappelschillen willen, dan zoek ik het mesje hier eerst in de madden. Maar dan doe ik het dus saai, ik schil hem daarheen. En als ik hem schild heb, dan doe ik er een oranje appel in en dan laat ik hem dikkend uitgaan. Dus dan schilt de dikkend uit. En als er hier is, dan laat ik hem die kant weer uitgaan. Dan schilt de die kant weer uit. Ja? Mooi nou? Zo. Daar ga ik toch al wat borstel voor, want je... Dit is mijn arbeidborstel. En dan doe ik er scheerwater in. En dan doe ik die appel er even in. Zo. Ontzaf hier het oerzocht maar de leukste en beste reportages van de Oranje Wieken. Na je weken ben we er weer. On dan.